Deputaire Poepjes stiet net alleenig in haar oproep om het Riek de skeer door de gaswinning te compenseren. De FNP vindt al langer dat zoks gebeuren moet en wil de rekken hiervan in Den Haag delissen. Maar daar bloot het net bij als het om deze partij luidt. Friesland moet haar pad van de opbrengsten gewoon krijgen. Nou, in Friesland wen het 4% van de bevolking van Nederland. En ik vind het dan ook rechtvaardig dat wat je woon wordt, en dat met praat door die 4%, dat het hier weer waarom komt. En dat is 800 miljoen euro op jaarbasis. Dat wordt dus een flinke rekker voor het Riek. Maar Boeim Delgong ontstiet er meer als gaswinning alleen. Inwoners van gebieden dat zoutwoon is, zeggen ook wat er nou in Greensland gebeurt. In de omjouwing van Wienaam is de zoutwinning al voorbij. Maar de gevolgen daarvan binnen er nog heel tijd. De Boeim Delgong zou je van zo'n 20 miljoen euro ontskeer veroorzaken ha. En misschien dat er nog wat van waarom komt. Ik heb alle hoop dat er nou beweging komt. Ik denk dat ze er niet meer omheen komen. Het is dus zo dat de provincie eigenlijk het steeds, want daar hebben we steeds het contact mee gehad. Wij denken van ja, we hebben gaswinning te maken, we hebben zoutwinning te maken en we hebben een ruilverkaling waar het water verlegen wordt. Om de skeer betellen te krijgen, wordt er nou actie ondernomen in Wienaam. Ik heb juster, toen wist ik nog net van deze acties. Maar toen juster, toen heb ik een tiental mensen benaderd in Wienaam om bij mij bij elkaar te komen en een stichting op terug te zien.